Het drietal werd in bed bezorgd, rillend en verkloemd. Maar door van vrolijkheid en je vrouw Fransen vermande ze nu toch niet meer te praten en zoet te gaan slapen. Een mathelde boog zich over het bedje van Hanico, die met geloken ogen in de wol lag. De vochtige lipjes half geopend en zijn blonde gulletjes kruivend over het witte kussen. Engel van een jongen, en ook de anderen, wat in schatten echte lastposten niet te reageren, vooral met mama en Freddy als medebestuur, maar toch, hoe gelukkig dat zij ze had, alle vier. En zij boog zich en roerde even met de lippen, Nico's open mondje aan, en zij voelde zijn zachte, chirurge adem over haar wang strijken, als een liefkozing en haar tranen drupten neer op zijn voorhoofd, zo doorschijnend bleek, zo zag engel van een jongen.